RCJ is Rudolf Carl Joubert. Volle naam, tweede naam, één meer van. Ik heb het heel lang. Bij RCJ's historisch vertellen is die music. Ik heb geboren in Stellenbosch. Smarty Town. Toen ik door school doorgaan, toen was ik kinderreis. Dus ik ben wel groot geweest. Ik was een geriefelijke lijntje. Ik kan met mij zitten samen groot geraken. Even zij zei van mij. Als ik nou op die Rudolf moet kijken, van wie ik nou denk. En ik kijk hier Rudolf van wie ik gekend heb. Tijd. Zij zei van mij, ze was bang voor mij geweest. Wat is maar niet de song voor. Was maak van niet. Ik mezelf niet spelen. Ik zei, maar hoor, you gonna make it, bro. Ik heb eigenlijk geriefelijke Rudolf en ik kan de rest gaan afleren. Ik heb ze klappen en geroppen en goed dus afgeropt. Dat is mijn distriction geweest. Je kon iets toe gaan en toe. We zijn gaan raken kalaier op je college. Dat is waar ik like. We gaan geloven dat jij deze God somewhere. Papa is nooit de alcohol is niet meer. Maar vrienden en familie, hoop het gaan goed met jullie. Hoop jullie is alright. En welkom bij nog een episode van Wisdom of Solomon. Die derde gast voor Lyrical Expression. En was de vriend van mij wat ook zijn story met ons wil komen deel. En net een beetje achtergrond rakende Lyrical Expression. Dat is waar artists kom en hierdie mijn focus is meer gebaseerd op rappers. Mensen wat rap. En hulle express hulle deur music. En vooral omdat het rap is het hulle lyrics wat spreek. Soms als jy 'n artistry is, het jy nie 'n way om jouself op buitekant uit te sit. Nie dat ek sê almal is so. En dan deur jou passie en jou talent is nou rap en jy kan dit uitspreek op buitekant en dit kan resonate met duisende mense op buitekant. Soos jy 'n song het, dan praat jy deur hy song en as van die skouers af en is lag om so te sê. So dis case nommer 3. Ek kan nie vir hom verder ophou nie. Hierdie man is baie committed. Dit kan ek vir jou gee, my broers. Is baie committed. En ek haal my hoed af vir jou man, dat jy die commitment wys vir whatever project jy mee besig is, met waarmee ons nou gewerk het al in hierdie laaste paar maande, as ek so mag sê. So my vriend, welkom. Dis RCJ. RCJ staan vir Rudolf Carl Joubert. Rudolf Carl Joubert. Dat is mijn volle naam. Oké. Excellent. Twee namen? Joubert is mijn fan. Oké, cool. Ik ken veel tot op een mate. Ik heb daar samen met mijn vrouw gewerkt. En daar is mensen wat naar jullie video kijken. Wat dalk van jou gehoord het of gezien het. Of een muziekvideo van jou gezien het. Of een song geluisterd het. En hulle wil ook achter de kap van die bel komen. Wie is RCJ? 2 minutes zeg me. Yes! Nice. Ik zei dinges, ne? Ja? Wie is RCJ? Yes. Nou, die ding is, RCJ is Rudolf Carl Joubert. Dat is volle naam, tweede naam, één meer van. Oké. Nou, die ding is, waarvanaf, hoe kan ik zeggen, de klomp personalities. Om het zo te stellen. Ja? Mensen kennen, zoals artists mensen kennen van RCJ. Yes. So RCJ is een rapper van Rudolf. Yes, oké. So dan krijg je weer voor Rudy. Rudy is weer iemand, iets anders storyline als een rugbyman. Oké. Hij is een sportman, krijg je weer voor Dolphy. Dolphy is ook van die werkende man. Oké. So wat ik een RCJ, mijn steeksnaam was eerst Rudy geweest, toen kom ik tegen hij, dat ik iets anders ben. Ja? So RCJ kom ik sorry van mijn volle naam af. RCJ is die rapper. Oké. Nou, die rapper wie RCJ is, hij vertelt die story van Rudy, Rudolf en Dolphy. Nice. Soos RCJ is die een wat die story vertelt. Rudy is die een wat die actions doen. Hij doet het net. We staan in Dolphy is die hardwerkende en zo. Ik weet ook, ik kijk mezelf en zo. Dan, soos, maak het zo, ik is een drilling. Yes. So, die stil enetjie, hardwerkende enetjie, en dan geef je die sportactieve enetjie, en dan krijg je die ene wat weer niet over van zijn stories vertelt. Dus die ene waarover van zijn stories vertelt is RCJ. En waar RCJ zijn stories vertelt is die music. Verstaan? So, dat is RCJ. Maar
Als je op je punt komt vragen, waar vanaf komt RCJ? Yes. Waar is RCJ geboren? Aha. Waar RCJ die leven die je kan? Waar het gebeurt in RCJ zijn leven? Dan krijg je, dan kan ze weten, like, om waar te beginnen, ik het RCJ was geboren in Stellenbosch, Smarty Town. Ik heb de song wat ze Smarty Town zijn leidt. Oké. So, dat is waar ik begon. Toen ik begon met muziek, ik begon met de song wat ze Never Go Down in Life. So, tijdens, toen al mijn songs dat ik was, als ze moet gaan luisteren naar mijn goedes, dan zal ze meer uitvinden. Dan zal ze bij RCJ bij je beter leren kennen. Van RCJ, als ze maken bijvoorbeeld, als ze naar die song gaan luisteren van, zeg wat ze wil. Verstaan? Dan gaan ze precies wie is RCJ, waarvan af RCJ, of het is Smarty Town zijn leidt gaat luisteren. Dan gaat ze nog dieper in om te weten wie is RCJ, waarvan af RCJ. Verstaan? So, RCJ is maar niet een leidt wat groot geraakt is in Stellenbosch. Hoorskool, toen gaan wat ik kan luisteren. So, hij is waar ik mee. Je pad van, mensen zeggen van mij altijd dat het zal, ik moet nou een groot achterwees zitten. Verstaan? Ja. Van Kingston. Want ik het groot geraakt in Smarty Town. En op het einde van die dag, die mensen gekeken, ik was een gruwelijke lijkt. Yes. Jo. Ik heb antische kennis met misgestiek, ik heb antis gevloek en zo goed man bij. Dit was ik op laarschool. En als die mensen mij nou zien, respecteren mij die feit dat hulle weet waarvan afkom ik. Yes. En hulle weet like, die like, als even mijn meisje zei van mij, ik kan met mij samen groot geraakt, even zij zei van mij. Als ik nou die Rudolf moet kijken van wie ik nou deed. Ja. En ik kijk Rudolf van wie ik ken. Yes. Tijd zal ik niet zeggen van mij, ze was bang voor mij geweest. So, het was, ja, ik was een diep story. Ja. Verstaan? Yes. En op het einde van die dag was, muziek spreekt met mij, zoals zij zei, te schrijven songs, hoe hulle voel en dat is hoe hulle feelings express. En dat is hoe mensen voor hulle beginnen leren kennen. Yes. Verstaan? So, voor mij, zoals ik zei, ze gaan luisteren naar mijn songs, dat ze altijd horen, hey, wat zit die man? Ja. Zelfs als Potsikos. Potsikos is die man net een song voor, ons maak van die. Ja. Potsikos is wat hier zien gebeuren, nou hier zo, verstaan? Yes. Zodat, wat ze horen, ik zei, ik heb gewoon die beats namens ghetto. So wat betekent, ik denk of wat ik is van die ghetto, is mijn broer, maar ik is Potsikos. Yes. So wat betekent, van hebben mij, ja, van allemaal is het nog oor, ik denk zo. En dan is een vibe song, maar een vibe song, je gaat luisteren wat ik zei in de lyrics en ik vertel een story van wat op een dagelijkse basis gebeurt. Bij ons Scarlet Community, zo chill, als altijd iemand om te sturen voor bier. Ja. Als er altijd een boykie wat altijd kan komen om je vriend te maken. Yes. Ons kinderen verschillende namen. Ja. Zij kan zo maar je uitschreeuwen, hey mijn bro, Rudy, kom. Verstaan? Yes. So, dat is waar Potsikos worden. Dus daar is een mannetje, hij altijd de papa met de braaier. Verstaan? Die papa is die braaier. Ja. Zo ik zeg, hij dan ook van die papa is die braaier. So, dat is actually een story wat ik vertel. Van wat ik experience. Yes. Verstaan? So, wat ik ook probeer is, op een of andere dag, als ik mezelf vat en ik kijk mezelf in die spiegel en ik zeg, ahoy, you gonna make it, bra. En ik zeg van mezelf van kleins af, van die tijd wat ik aan die kinderreis geweest heb. Yes. Ik heb in de hagen gezet en ik heb daar gruwelijke roep wat ik aan die kinderreis gaat afleren. En ik besluit voor mezelf, hey, je moet niet iets doen om voor mij uit die moeilijkheid te houden. Want toen ik daar begon, toen was ik nog als aan de andere kant. Verstaan, ik was bijerof. En achterna te beginnen is besef ik moet naar de streeks krijgen wat ik moet doen. Van, ik heb gegaan van het sokkerschool op naar rugby school toen en naast net kennis gespeeld met rugby gespeeld. Jammer om het zo te zeggen. Nee, geen probleem. Van rugby gespeeld en dus ik heb voor mezelf geleerd, maar ik heb belang gesteld in de goede. Want ik wil niet die leiders klappen en geroepen en goed is afgevoerd. Verstaan? Ik wil niet eigen doen en samen doen. En op het einde van die dag en toen besef ik is vandaag man, ik kan wel daar toe man. Yes. Ik moet iets doen. We gaan naar het atletiek op je kanaris. We gaan naar daar, we gaan naar tussen ik niet, hier krijg achievements. So nou is die atletiek is mijn district geweest. Van die goed is dat zo, we gaan oefenen, we gaan spelen rugby. So, ze heeft altijd de district nodig om jou misschien nog weer te houden van iets. So, ik heb die sport bij je eerste dag opvat. Toen ik het begin de eerste dag opvat, ik begin te zien ik raak op Pieter mensen en ik begin te denken op Pieter en ik begin te doen dingen op Pieter. En ik verstaan mensen om mij Pieter. Verstaan, so, dat is een positieve impact wat ik heb in mij, so, dat is waar ik begin. En toen ik nou klaar maak met school, van mijn kinderen toe moet ik Stellenbosch toe komen.
Maar ik betekent dat je waant om te gaan. Yes, verstaan? Nou, dat is waar. Mijn andere zoon komt Smarty Town te leiden. Yes. Van mijn neefje wat mensen ook kleren gegeven en alle goed is verstaan. Toen kom ik, toen kreeg mijn neefje van mij. En hij brengt voor mij naar huis. En dat is waar ik groot geraakt heb bij mijn auntie, mijn ankel achter na school. En toen ga ik bij mijn auntie, mijn ankel. En dan kreeg ik bij de college, gaat ik college toe. Nice. De college toe gaan en toe. Was ik begon te raken galeer op de college. De SRC. Ja. Toen kom ik op de SRC, sorry. No problem. Toen kom ik op de SRC op de college. En dus, waar ik begon te beseffen, ik was iets in de wereld, man. Ik was daarom iets van, ik heb dat, dat gekregen, dat gekregen, maar ik was niet de mensen om me danken. En toen raak ik SRC op de college toe. Toen begon ik te beseffen, iets is een leader, ik zal niet beginnen. Maar ik was al klaar, ik heb mijn groot misleven, like 18, 17, ik heb al klaar begonnen. Danken. Dus een groot mens begonnen te denken van, maar eeuw is dat nou. Right. Lang story short, college klaargemaakt wat anti-geblij. Maar toen begonnen raak ik daar aan bel, toen begon een week. Oké. We staan toen begon een week. Yes. Zo toen bereik ik mijn auntie toen, 1 jaar, dus mijn auntie net kwaad en goed, dus mijn auntie zat me zo mij thuis zitten en goed. I know that, ik wil nog niet die lange story. Oké, nee, gooi met hem. Ik praat met kat of net zo. Zo, dus dat mijn auntie met thuis zit. Ja, ze zegt, ik ga blijven met zoomies. Verstaan? Ja, blijven met zoomies. En hij weekend zei ik voor mezelf, en dat is waar ik begin rerig muziek te maken. En hij weekend, daar is zo'n wat die komt, never go down. Ja. Zo, en hij week zei ik voor mezelf, hoi, Rudy. Ik heb van niemand anders gezien, en voor mezelf was hoi, die man moet de man op plek krijgen aan die weekend. Vrijdag, ik zei, ik praat mezelf en zeg, ik doe weer. Terwijl ik loop, mensen denken, ik doe het nou nog, terwijl ik loop aan repik. Verstaan? Aan loop en repik, maar ik rip goed wat ze, zoals hij zo, maar ik had never go down aan repik. En, maar ik had die man lief, ik heb net zo die man gezien. Verstaan? Ik heb net zo die man gezien aan hij weekend. Zo, aan hij weekend. Zeg ik moet voor mij een plek krijgen. Maar ik ben niemand, ik zou praten, ik heb niemand gevraagd om te vragen, misschien jij mazzel. Je weet niet van een plek wat er is. Yes. Maar nigga, op mijn vrijdag, Yes. kom een customer hebben mij. En een customer vraagt mij, bij die plek. Hé, waar blijf jij? Ja? Ik zei, nee, ik blijf in Stellenbosch. Hij zei mij, kijk, als er Lia is, en van, als zij is wat hij is, maar als er Lia is wat hij wil, die man moet naar kijken. Ja? En ik zeg, joh, hij vraagt me of ik mensen ken wat misschien naar de huis wil kijken. Ja. Ik zeg, maar naast recht, ik kan ze maar aantrekken. Hij zei dat ik terug in. Toen bleek aan me, dat is waar ik inkom, dat is waar ik like, we gaan nog gloeien. Dat jij, there's a God somewhere. Yes. Dat is God bestaan, redelijk ik sorry. Yes. En van, ik heb altijd mezelf gezegd, mijn ankel was aan de keek. Hij had altijd gewoon zo'n skrifverlies uit die Bijbel. In Johannes hoofdstuk 1. Oké, yes. Zo hij zei, ik zei mijn favorite. Yes, die woord. De hoge raad. En die begin was Yes, woord was goed en hij had een story. Maar ik heb altijd van mezelf gezegd, Rudy, zij gaan dat krijgen. Rudy, ze moet gaan. Zo wat betekent. En in het begin was het woord en het woord was God en het woord is de woonplek waarin de mens gemaakt. Yes. Zo wat betekent. In elke dag wat ik dit uit mijn leven zei, als God. Yes. Zo, als ik het zeg, maar ik het zeg met geloof en ik zie het met ik geloof aan. Ja. Ik ga niet bereiken. Yes. En dus ik zei, hoe ik mijn leven deel gaan. In elke dag wat gebeurt. Yo, ik zo, ik kijk mezelf zo, Jezus. Ja, ze misschien maken bijvoorbeeld, ik is een financial statement, ik heb geld, als het gaat zo, dan denk ik, ik ga het geld krijgen, ik moet een way maken, ik ga het doen. Yes. Niet lang, dan krijg ik een oproep van iemand met beroep. Verstaan? Zo heb ik dan. Wat ik, die mensen bij je lijkt te spelen, kan dat geloof misschien bij je mensen geloof niet. En dan zeg je, kijk je, daar is heel goed, of als bij je mensen wat ik geloof niet. Maar ik geloof, elke woord wat ik zeg, wat in mijn leven, yes. Dat is goed. En hij woord, ik de woonplek bij mij gemaakt, zo wat betekent, als ik nou voor jou zeg, hey, ik ga het maken. Why? Maar die next person hoef je van mij te geloven of hoef je in mij te geloven. Ja. Maar zolang ik in mij geloof en ik heb iets voor een feit, ik ga het maken. En dat is hoe ik hem aan de Heer leven gegaan heb. Ik was een stoplichtje. Ik was bij een stop. Rudy,
Jy het different alter egos. En watter alter ego, as ek mag so vra, hou jy die meeste van? Watter alter ego? Op die oomblik, nee. Ja. Op die stadium heel is. Ik het al die dag al zo, wat betekent. Ik laat het niet. Rap. Yes. We zijn, hij is hier wat ik nou niet meer doe. Keer dat is. Van, een man raakt groter en raakt wijzer. Ja. En zo, wat betekent. Rap is nou is net mijn comfortzone. Yes. Ik heb geprobeerd, hè, om atletiek te doen weer. Ja. Maar ik heb niet een week geoefend. Okay. The next weekend to take me a lesson. Om te gaan oefenen. Maar een vrouw van mij raakt me te spelen weer. Yes. Ik heb net op een maandag gaan oefenen. Die woensdag zei ik, nee man, ik smaak niet. Maar ja, dat is nou bedrijf. En ze zijn nou in de studio zitten. Ja. En waarom? Ik raak in boeken. En ik raak ook in boring van het. Verstaan? Zo wat ik dan op die ogenblik, ik denk mezelf, is baat aan mezelf push om iets te doen wat ik weer geniet. Verstaan? Alles in hoe goed en wat ik doe, wat ik ga doen, yes. Wat ik hoe goed. Op een of andere dag moet ik net iets doen wat ik voel aan mijn comfort is. Mijn comfort op die ogenblik is make music, bro. Nice man. Just put it out there and let go. Yes. Express yourself. Ja, bij het wat ik kwaad is. Ja. Yo, ik denk mij toen was gefeierd. Laatst jaar bij die plek. Ik was actually niet gefeierd niet. Ja. En ik ben contract terminate. Ja. Reden waarom kom ik naar mijn contract terminate. Daar op vrijdag aan bij die werkplek was een guy of iets wat gitaar speelt, muziek maakt bestaan. Maar ik zie ik is een waiter, zo zie ik is een waiter, maar ik weet niet hoe ik op because what else? Yes. Nou, zie ik die guy, speel ik een gitaar niet meer, hij entertaint mensen, maar ik zie die mensen waar ook van hoe man. Maar als jij op vrijdag zegt, nou ga ik toch met die guy en vraag die guy, ik is een rapper. Kan ik maar. Dan hij maar zeggen, nee, dat is recht, dat mag maar. Maar van dit heb je een manager. Of zij het kan doen. Gaat voor een manager zegt ja, is fijn. Als hij zegt fijn, is fijn. Dan zeg oké, hij zegt, jullie waren een keer, ja. Maar ik waren niet, jullie hadden ook gezegd fijn. Yes. Dan kan ik naar dus wat, joh, toen slaat ik een gitaar spelen. Slaat ik één song van mij van, I see myself on top of the mountain. Ja. Slaat ik een song van mij op mijn gitaar mee. Maar zo. Die customers willen aangezet, maar niet gewoon waar ik die man met gitaar speelt. Hij customers zit van binnen die restaurant af om uitgekomen om te komen staan, om te komen. Kijk, ik sta in de riba met mijn apron. We staan ik kom zo weten. Ja. Customers komen maken die mensen, maken video's die mensen, zie je op en wat. Die next dag kom je aan naar mij toe, die lijn, ik kom vroeg hier op mensen van mij, je kan niet maken doen in zijn restaurant. Dus ik wil niet van, wist ik om voor zijn gasten te vragen, om te rap. En zie, ja. Verstaan nou, maar ik zal ook geluisteren als ik mooi met me gepraat. Yes. En die man begon een vloek op mij, nee, toen trappen, toen zei ik om me, toen vroeg ik om ons man. Ja. Dus het verdangere. Ja. Right, die wordt ik met nog gefeierd, niet gefeierd, like, laat ik weet nog aan, maar ik weet waarom ik zal aangeweken van, ik is een goede waiter en hij vrouw en hij lijkt me. December man, kom maar naar mij toe, geef mij een contract. Nou vraag me nou probeer mij aan een contract. Ja. Nou zullen een contract was op 3 maanden probation, yes. Verstaan? Maar ik heb maar september begonnen. Oké. Maar alle brand niet december voor mij een contract, wat ik moet zijn, maar ik begin het. Als ik wel ik kan die contract zijn. Van laat me die contract voor mij gegeven, die dag toen ik begin het. Ik kan niet van nou die contract zijn en ik begin vandaag zomaar niet te weten, ik voor 3 maanden. Verstaan? Maar ik was tekens op mijn logo geweest. Toen ik die mensen mijn contract. Ik heb het zijn, maar ik heb met alle geredeneerd, maar toen zei ik van, ik zei september tot december. Een week voor een week voor Christmas. Ja? Roep die mensen mij, was nou een, ik had ze daar binnen. Mensen zeggen mij, jij, het is jammer om je te zeggen, like, contract is getermineerd. Ik zei, maar ik heb nog niet het komen. Ik zei, maar ik heb die dag toen met die contract. Toen weet ik. Ja, dan gaan we mij zeggen, ik had mijn contract gezien, ik kan niet verder gaan. Verstaan? Maar dan zeggen we, ik heb nog tijd om tot het einde van die maand te weten. Dat is nog december, hè? December. Ja. Zijn we dan december ook dan? Die mensen zeggen bij mij, een week voor Christmas, ik moet tot na die einde van die maand, ik een week. Ja?
Next dag had ik nooit weer week. Toen ga ik niet in Christmas. Ik denk lekker bij 3 weken op mij. Yes. Dan ga ik zeggen, hey, laat ik maken niet voor mij. Ja. But anyway, schreef ik een song, wauw. Yo, nee, dat was... Mensen die song nog eens gelijk, mijn song was unreleased. Oké. Ik weet het nog aan zo, je hoort niet aan. Oké. Maar dat is unreleased, maar toen schreef ik een song over. Yes. Wat de mensen treat me niet lekker niet meer. Oké. Ik heb het lekker gevoel niet in. Yes. Toen schreef ik een song, maar toen weet ik ook aan die song. Ik had deze niet vergeten dat ik had veel HTB bij jullie. Als ik HTB bij jullie, ben ik op een different level. Yes. Ik had niet op hetzelfde level als wat ik kan lossen. Verstaan? Met Diamond. Zo hij performance de jaren doen. Yes. Toen kreeg ik 33.000 views op TikTok. 5 video. En oor 3000 likes. Toen wijs ik bij mensen niet meer, ik ben gaan pakken, ik heb een klein, nou ga ik gaan pakken, jouw video, want ik ben gaan fire. Verstaan? Maar dat is de bottom of the story, wat die man net zei. Zij weet niet waar, ze gaan er liever. Zij vragen zelf vragen, ja, hoe kom man, hoe kom man. Nou, ik is al zo gewoon dan. Dat ik vraag niet meer van mijzelf, ik vraag, hoe kom ik weer? Ja, ze is wat cross question. Ja, van ik weet voor een feit. Yes. Hij gaat een dag op wanneer ik weer op mijn voeten ga staan. Zo, ik vraag, ik is al zo gewoon, ik van kleins af ook, ik vraag niet meer mezelf. Of ik vraag ook niet meer van God, waarom kom ik? Want ik kan niet van God vragen, want ik weet, alles wat gebeurt in mijn leven, die is er, gebeurt maar voor een reden. Verstaan? En dus kom, ik ervaar maar niet goed, dus kom naar mij toe. Maar ik kan ook weer alles ervaren. Dat is daar wat zo dit. Yes. Ik wil niet met je goed aanvragen, verstaan? Zo, op je vraag music. Luister gewoon zo, ik wil bij jou weten, je praat van die kinderreis, ik wil je terugvat naar je jong daad toe. Je hebt gepraat van die kinderreis, maar voor je naar die kinderreis toe gaat, jij was op je school. Te Langeveld? In Eifel, die hoerschool gehad voor je kinderreis toe gegaan? Ik was 13 jaar toen ik hoerschool toe gaan, toen ga ik kinderreis toe. Oké. So, vat gewoon voor mij een beetje die high school jaren. Dat lijkt voor mij dat die school geniet. Want toen je nog praat van die kinderreisstorie en hoe je mensen getreed hebt. Van die kleine jaren? Yes. Jezus. Jammer. Je hoeft me... niet hoeveel jammer te zijn, hè? Hier is een en die begin als een leidtiekje, een klein leidtiekje bestaan. Ja. Te Langeveld school gegaan. Yes. Nou, ik was helemaal niet gruwelijkste kunnen sinds Maritown. Oké. Bestaan. Gruwelijk in de zin van, je hebt gepraat van je schel mensen uit en niet. Iemand met die mes wil gestikken. Ja. Dat type gruwelijk. Ik was niet gruwelijk, dus ze kregen om een schoof te kunnen, ze gruwelijke kunnen, ze maar. Ik was onbeschoft, gruwelijk. Verstaan? Ja. Ik denk het nou, ik heb groot geraakt aan Maritown. Ja. Ik heb die respect gehad voor groot mensen. Of je medemensen. Of mijn medemensen. Oké, om zo te stellen. Yes. Maar die mensen zeggen, als ze lijkt is, ze maken. Ja. En ze in bijen van ons gooien je omstandigheden voor. Dat zie ik. Yes. Verstaan? Maar op het einde van de dag was het niet daar. Ze krijgt zoekkennis. En dan is van geaardheid misschien dat het zo is. Verstaan? Ze creëert van je anker af, ze creëert van... Nou, maar als ik mezelf nou, kijk, meneer goed is toen ik klein was. Ja, als bij mensen wat stories vertellen, mensen vertellen goed is. En dan kijk je jezelf, like, ik was eigenlijk die wat altijd onbeschoft was. Oké. Dus dan, ik was onbeschoft. Op school zie je vrouw nog op die zo, in de klas gezeten en als ik zomaar op de banken beginnen kap en beginnen rap, ik was het eindelijk bij kom op je hoofd, mijn baas onbeschoft. Yes. Daar kap ik zomaar op de bank en je vrouw, moet hij dit ook maar nog pakken op je school. En ik heb gelijk pakken. Ik heb maar gevriend, man. Je vrouw Pietersen gaat hier op Pieter Langeveld. Wat je zoeken slaat het sausjes gehouden moest. Ja. Ik zat zo met die visser. Hij vroeg dat mijn vingers zo stukken. Maar achterna toen begonnen raak ik slim van. Ja? Want hij was ook uit Taarten geweest. Verstaan?
Maar nou wat die groot is, nou dan die gaan van het is een tarten. Het is onbeskof. Yes, Verstaan? okay. Ja, die juffrouw staat weer aan, nak my hand op begryp ek af was er. Ja. Weer aan, had ik in die klas, en dan was er goeie kan was er. Ja, Ik is net, verstaan, zo. Vandaag kijk ik naar mijn kennis en ik kijk mijn lijst is nou graag 3. Ja. En ik kijk zo en ik wil hem niet, als ik hoor hij was wil ik in die klas, wil ik hem niet aanvatten, verstaan? Maar, hij is nog als ik wil ik. Oké. Zo, op een of andere dag, Rudolf weer op het lang of jou. Hij man was topper. Nee. Hij man was biased toch. Man, cuma op het lang, hij was een klas in die aan en kan prik. Verstaan? Ons loop hier voorbij, hij deed 7-Eleven nog. Ja. Ons loop hier voorbij, hij heeft zomaar kloppen naar die school, terwijl de kleren van die feestjes, hij zal niet pakken. Hij deed kan mama nog ook kloppen. Hij zal niet pakken, zomaar op die school zo groot. Die juffrouw wat ik van hoe niet zo feestjes goed is, dat kan zeker goed. Yes. Verstaan? En ja, ze zijn man terug en ze denken maar ik wil niet aan het Yes. Ik wil hij lijkt die visie, ik wil niet mijn kennis zo groot maken. Why? Zo, hij dacht ik al lyrics al jou. Nice. Verstaan? En dat is maar die oma hier, wat lang af jou. Hij flow? Zelfde story. Sure. Zelfde story. Maar bij hij flow, ik denk, hij was meer discipline geweest, like, onderwijzerwijs. En goed is, en hij was meer reels. Oké. Maar in een hoekje komen, ik was nog steeds toe. Verstaan? Met een hoekje komen, ik was nog steeds toe. Maar als daar wat ik ook begon aan te put, en ik heb nog eens goed gedaan in atletiek. Verstaan? Maar ik was tot. Ik was tot. Nou, wat ik groot is, nou rap ik. Why? En nou besef ik, like, je moet wat ik kan jaren, ik rap zo bij over mijn kleinjaren, over mijn kinderjaren. Ja. Also, of, het is soms dan meerderheid van mijn songs. Ja. Zoals de luisteren en ze zou worden, ja. Die maken een speciale concept zijn. Oké. Dan vindt hij, Yes. daar is hij man. Dat is hij man, maar dus dan van, meestal van mijn songs gaat door. Never go down. Yes. Say wat je wil. Yes. Geboren voor een reden. Smaak die town zijn lijkt. Yes. Zo, ik had ze zou horen aan hij dan, wat zei ik ook. Ik vertel, ik zal diezelfde story, but in different ways. Yes. Laat ik het, ja, different ways en different beats. So, like different men, zo ik kan verstaan. Yes. Maar ik vertel het, dat is diezelfde story wat ik vertel. Het is diezelfde message. Dat is diezelfde message wat ik uitstuur. Maar ik stuur het uit voor een different fanbase. Oké, ik hoor je. So ja. Sorry man, jammer dat ik in die woorden van, jy is jong, kijk, hij heeft dit misschien niet verstaan. Jy sê, nou wat jy terugkijkt, het jy daaruit geleer. Het jy gevoel toe jy jong is, soos jy nou teruggekyk het, daar is daar iets wat jou getrigger, is het al, soos hulle nog deesdae sê, die jong kinders soek aandag. Wat was het, wat vir jou, want ek glo jy kom in 'n goeie huishouding uit, dat jy so geoperate het, maar in die skool in? Die ding is, ne, op eindelijk was het, ik kom met een goede huishouding uit. Ja. Nou, die ding is, mijn ma was maar 13 jaar oud geweest. Toen zij voor mij gekregen. Yes, oké. So wat betekent in mijn grote jaren, toen ik groot geraakt, is mijn oma en mijn opa groot geraakt. Oké. En mijn oma en mijn opa groot geraakt. So met hij steeds van, alles is om die plek blijven waar ze aan gebleven. Je kan hij ook doen van, ik heb dit maar niet to die society waar die om mij zo bestaan. Maar ik heb met mijn oma en mijn opa groot gemaakt en hij was altijd toen, mijn opa was een draak, mijn opa was een battenko, mijn battensgeroep, mijn oma was een dronkie, ze heeft wijn gedronken. Mijn ma had battensgeroep, mijn ankel had battensgeroep, mijn ankel was niet dronk. Zo, die hele jaar waar ik gebleven. Het was, als altijd, dat is, die omgeving waar ik in bleef. Die jaar, die huis, en als ik uit die huis kom, dan krijg je mensen op de straat toe. Wat ook in diezelfde omstandigheden zo. Voor mij, misschien is het maar niet heel goed man. Ik zie mijn onkels bekleden elke dag in per jaar. Alles laat elkaar, mijn opa's laat mijn oma. Zeker goed. Zo ik zie die goed wat gebeuren is, zo wat betekent. Voor mij voelt het niet, die goed wat er gebeuren. Hij deed wat ik klein was, voor mij voelt het, die goed wat er gebeuren is recht. Verstaan? So, nou ga ik eruit en ik ga niet laten iemand anders nou voor mij vertellen. So ik ga ook nou, want ik zie mijn ankel klap mijn ankel. So ik kan voor jou klap, zei je ze maar aan een brouw. Verstaan? Yes. Dat is ik sorry. Ik denk als ik sorry, het kan als tijd. Ja, voor mij een trigger. Yes. Om zo om een skof te doen, om zulke manier als een klein kindje te doen. Verstaan?
van die hele plek waar ik aangebleven was, als ik het moet zo stellen, was ziek. Dus dan was iets, hij was thuis, maar hij was nog steeds de liefde geweest. Oké, nice. Maar mijn oma had die van mij direct afgenomen. Dus ik heb de oma gehad wat, hij was oor mij geweest. Ik kan dat zo'n mensen, dat is gewoon, was zo'n skof, zo'n andere groot mensen. Maar ik had over die antie aan maas, zo goed zo hier in de straat. Die antie had niet naar mijn oma, die had ook naar mijn oma. Dat is moeilijk, hè? Over mijn oma kon ze van mij, ja, gooi mijn oma van mijn koekwater, mijn oma vloek aan, weet je. Verstaan ze, maar betekent ik was ik zo gespeeld, dat lijkt het. Yes. Verstaan? Zo, dat is blij. Ja. Ik was gespeeld door mijn oma. En mijn opa had ook niet. Laat me zo, wat. Mijn opa was ook al, ik was 28 geweest. Zo, weet die plek was voor 28. Yes. Zo, mijn opa was ook gangster geweest. Oké. In een bad en kopenhagen. Zo, ik kan, voor mij was het geweest, die kan ik maken met wat ik wil, maar mijn opa is er niet ook. Dus dan mijn ankel is er ook, mijn ankel is er. Mijn ankel wat nou, hij is overleden nou. Mijn ankel is 26 geweest, zo. Hij is ook ook zo. Voor mij was het geweest, die heeft die alle kamer niks verteld. Yes. Hij is maar niet hoe ik groot, hij is mijn kleinjaren geweest. Luister gewoon zo, je praat van je ma wat op 13-jarige ouderdom geboorte gegeven aan jou, of was hij zwanger op 13-jarige ouderdom? Mijn ma toen, ze was zwanger op 13. 13, zo om en bij een jaar van 13 of 14 is ze geboren. Yes. En ze heeft op 14 geboren gegeven. Luister over mij. Je ma is, je hebt bij oma groot geworden, maar je ma, hoe het zij dit laat weer? Voor jou, want ik bedoel, kind groot, dus kom eens honest. Ja. Ik denk dat ik ben nou in mijn grootmensjaren. Ja? We gaan nu meer voor mijn mama. Oké. Dus dan ik het al mijn jaren heb ik mijn ma Annelien genoemd. Nee. Mijn ma was dus een zuster voor mij geweest. Verstaan? Mijn pa was nooit daar geweest, dus hij brood gespat. Oké. Maar ik heb hem ook gemiet. Toen ik Oké. 25 was, toen meet ik mijn pa. Yes. Op die ouderdom van 25 voor de eerste keer. Yes. Verstaan? Toen meet ik mijn pa. Mijn pa was nooit daar ook geweest, maar mijn ma was dus een zuster voor mij. Kwai. So, ik en mijn ma ten ene is groot geraakt. Samen met oma en mijn opa. Yes. Mijn opa had mijn oma was mijn ma. Opa was mijn pa. So, Ja. ik heb samen al groot geraakt. Mijn ma was mijn zuster, want ik heb van Annelien genoemd. En ik heb nooit er erg geweten. Yes, is mijn man. Yo, bro. Dus dan, ik heb eerst toen begonnen brein krijgen. En dat is nou op je ouderdom van? Hij is op de ouderdom van, toen mijn opa doodging, 2005. Nou net zo 2 jaar, toen mijn opa, toen mijn ma begonnen groter raken. En toen willen we mij zeggen, die is jouw ma. Ja. En ze Annelien die is jouw ma. Zo ik was al graad, 2005, ik was graad 5. Oké. Zo, op je ouderdom van hij is graad hoeveel is, ja. Graad 5? Of standaard 5? Graad 5 is. Graad 5 is moos standaard 10. Dat is 10 jaar oud, hè? Ja. 10 jaar oud. 10 jaar 10 jaar oud. Want graad 7, yes. Dat is 13 jaar. Ja. Zo, wat betekent? Op je ouderdom van 10 toen moet ik nog worden ouderdom mami, wie ik? En ik was tegen ze goed, dus wie ik, mami van wie? Ja. Van wat? Maar toen mijn opa doodgaan, mijn ma was bij mijn opa geweest. Mijn ma was in wat naar mijn opa gekeken. Oké. Zo, toen mijn opa doodgaan, 2005 en dat is wat ik begon, wat ik vergaat op het van Smarty Town sowieso. En dat is waar die mensen van mij begonnen creëren. En dus word ik aangenomen. Mijn auntie, mijn ankel en opa gaan ik kunnen reizen toe. En dat is waar die hele story begon. En 2005 ik vergaat op het van huis af. Dus dat. En daar. Als je via je zo'n gaat luisteren van Smarty Town zijn lijkt. Ja. Dan gaat hij daar wat ze gaat horen. Waar het gebeurt. Dus dat. Oké. Om mijn langs door de kort, maar toen mijn opa doodgaan, toen had ik weer van huis af. Yes. Ik begin accept, nou eerst in mijn grootmensleven begin ik accept, ja die is mijn ma. Maar ik heb nooit met een ma of een paar groot geraakt. Yes. Want ik was, mijn auntie en mijn ankel, ik was in een kinderreizen. Toen ik die kinderreizen klaar maak met school, toen moest ik weer stellen, moet ik weer bij hulle gaan blijven. Zo wat betekent, ik en mijn ma nooit een bond gehad. Zo ik en mijn pa toen nooit elkaar gekend. Yes. Zo,
Ik heb eindelijk hier, hier moeder, vader, papa, Gieren, liefde. Ja. Dus we zaten met onkel, mijn auntie, mijn onkel was mijn onkel is een voorbeeld voor mij. Ik zeg, mijn onkel, mijn opa, mijn onkel was me groot gemaakt. We staan zo. Maar einde van de dag, als ik maar net hier, een lijntje wat geboren was met zijn mama. Ik heb hier heel erg mami liefde gehad. Zo, dat is waarom ik zo was met mijn kennis, of oor mijn kennis is. Dat is waarom ik zeg mezelf, ik ga nergens. Yes. En ik is zo, dat is waarom ik zo protected, dat is waarom ik overprotected is op mijn kennis. Want ik kan niet, ik wil niet, ja, maar die stellen die gaan, ik die gaan gaan. Op een of andere dag zoeken we nog maar niet die beste. Yes. Uit jouzelf. Ja. Zo. Kijk je hardloop weer. Waar toe hardloop zij toe? Wanneer kijk je die pas ook in geslapen? Die in die boel? Ja. In Langstraat? Ja. Volgende was dit? Na school voor een hele week. Toen kwam je niet weer Rian van mij moest. Van die kleren? Yes. Oh, Ja, voor een hele week man. Maar nou, hoe was die experience bro? You know what happened? Kom in die school uit Sinsen. Ja? Kom in die school uit. Zal ik teken? Staan ik rond, ik loop een keer rond hier zo. En loop ik op een keer U-Safe toe. En nu U-Safe 7-Eleven. Yes. En loop ik op een keer aan toe, en loop ik rond na. Ik twaalf net zo rond hier. Rijd toen niet aan als ik wil niet meer, ze willen niet meer, ze niet meer. Oké, Staan 2 keer net. Sinds dat die bos moest nog oppassen. Maar ik hier over die bos, loop rond, boep. Nou donker gaat dat. Gooi ik me net hier achter. Bij pas ook in die. Yes. Gooi ik me net, hij was het een moest zijn die en hij was het een baksteen bos. Yes. Baksteen bos ook is. Ja. Gooi me net aan hier. Niks ogen, dus net voor nagedacht was ik wakker. Ik kreeg zelfs ook kleren aan die scholen. Als we zelf bij die kraan, bij die toilet zit, spat ik klas toe. Dat zit ik in die klas, daar ben ik mee bezig. Zo. Mensen hebben gaan zoeken alleen mijn neef weer Jan het naar school gegaan ook die bepiet al langer zo. Ik was een goed woordschool eigenlijk. Oké. Kom mijn man, krijg man, wat gaat ik samen om af moest. Ja. Daar zo gaat het met ons die hele verhaal zijn die zijn die gegaan. En dan is goed zo daar is waar het begint het gegaan en kom weer terug. Klaar maar zo. Dat was de experience wat ik had toen baie klein was. Kijk je zo, hoe lang was je in de kinderreis? 4 jaar. 4 jaar. Ja. En zei je dan van graad 5? Ja, 5. Ik was 5 jaar. Ik was van graad 8 tot en met 3. Of oké, is het dagen doen met de kinderreis? Oké, nice. Hoe was die experience? Want ik bedoel, daar is baie frustraties in de kinderreis. Kijk, je was nog nooit in de kinderreis, je kan het zien nou. Niet betalen niet. Oké. En Romare is een baie goede kinderreis. Nice. En Romare was toen ik aankom, zoals ik kan niet beginnen zeggen, toen ik aankom, toen was ik was in een Romakan geweest. Dus ik moest nog af, toen ik aandacht, maar toen begon ik adapten towards die dingen. Yes. En als ik zei, hij plek wat voor mij ook begonnen. Zij zit alleen in jouw kamer, maar ze is niet aan. Soms tegen. Nou komen ze maar op je hogeschool en zeggen, hier, graad 9, graad 10, kom ik krijg je op mij. Ik krijg op brein zelfs, toen begonnen different. Zo, vanaf ik uit die kinderreizen. Ja, was het elke zondag in die kinderreizen was dat keek toe gaan. Oké. Dan was het misschien nog zo. Als leuke activiteiten op zo'n kinderreis. Nice. Zo, allemaal het ik zal even voor die kinders, want daar is het bij je accommodating gemaakt. Kwaai. Voor de oors wat daar is en toen was goed wordt gewas. Nice. Hij zei, staan is wat toen niet als de moeilijke dingen was, maar moet vroeg iets niet aan hem. Zo 9 o'clock als hij weer honger, ze kan niet nou voor die antie gaat vanaf een kosje. Ja. Want hij nou 6 uur geëet. Zijn 6 o'clock, tingelingelingeling. Zij is me nou lekker dat is die buiten. Ja. Poef sauwet he. 6 o'clock man, 6 o'clock sauwet. Discipline hè? Yes, bestaan dus discipline. En dat is waar ik begon te leren. Ja man, die brengt voor mij een routine. Zo mijn routine was geweest, 6 o'clock. Ja. Nee? En sauw. Gaat dus uitklagen s'avonds. Ik kom niet af met kleren, ik kom af met nachtkleren. Oké. Dus dan kom ik die kouvoeten af in. Dan moet je nu slippertjes aan in. Oké. Kom ze af. Dan is ik kosten tussen mijn tafel, nu iets tussen mijn tafel. En ze staan niet op aan die tafel voordat allemaal die klaar eten. Dus alle zijn nou eerst klaar eten. Yes. Je kan niet nou zeggen, dank je allemaal aan doen. Ja. Nee, weet je zo niet. Respect. Ze moet niet luisteren, ze kan maar nou
jou kos in 5 sekondes geëet het, sy gaan vir die rest van hy tyd gedaas en wag vir die manne vir die rest van almal om even 'n barbecue, want nie 'n barbecue, maar dan like die van 2 jaar oud of so, maar daar is dit daar was wel like die Niels, en was baie jonk gewees, so maar fijn, man om te eet, hy moet klaar eet, en hy moet speel rond met die kos, ja, wacht vir hy man om klaar te eet. In die begin, toe ek daar kom, en sy broer sê, hou maar klaar. Hy was eten, maar toe ek groter raak, en toe begin besef ek, hy moet inval iemand. If you can't beat them, join them. Yes. Toe val ek in, en dus waar ek het, nee, ek my baie gediscipline, Tannie Christa was met Tannie Govisa. Die kinderreis, die kinderreis sy vader was van my man. Kwaai. So, is daar wat ek begin met discipline, dat is waar. Kwaai. Ik heb even daar ook gered, maar ik heb het eerst daar gered. Yes. Maar ik heb ook nog een video wat ik kan maken aan die klas bij die school. Hij was ook een graad 9, waar ik kan rappen in die studiezaal. Maar kapot op die tafel, zo rap ik. Zo, ja, hij was met mijn kinderreis tegen. Zij was bij de kinderreis voor 4 jaar, nee? 5 jaar. Wat ouderdom met jou matriek gekregen? 17. 17, oh, so ze was nog aan hij volgens ouderdom. Is er nog, oké. Dan zei, als die voor de kinderreis geweest het, waar zal zij nog geweest zijn? Hij zegt ze hier, kwaai vraag. En hij zegt ze wat ik mezelf op zeg. Dat is ook ik zeg ook veel, like, alles gebeurt voor een reden in je leven. Verstaan? Maar als ik in die kinderreis geweest het, yes. Dan was ik zeker, bergen, niet bergen. Oké. Als ik in die kinderreis was, ik was niet nou die geweest. Ik zou zeggen een different mens geweest. Als bij die kinderreis waar ik discipline kan leren. Yes. Die kinderreis waar ik kan leren hoe om een man te viseren en hoe om op je benen te staan. Yes. Van ik heb de reden gegeven, wat om te doen. Sure. Verstaan? Voor je kinderreis te hoeken was, dat is komt als het niet met die kinderreis was. Ja. Zal ik gezien hoe je gezet het in veel samen met die interview in het. Verstaan? Zo dus, de kinderen heeft een grote rol in mijn leven gespeeld. Ja. En ik is dankbaar daarvoor. Yes. En ik krijg lijkt het wat schaam is om die dingen te zeggen, man. Yes. Dat is ik zeg het met trots, man. Van die feit dat ik was niet kinderreis toen was die voor wat even, ik was kinderreis toen was die van die mensen kan niet om mij staan en mij gedelen. Verstaan? Ik was kinderreis toen was die van ik was grievelijk. Ja. En mijn tante en mijn ankel, mijn oma, mijn oma waren ook op lijn. Maar mijn oma die begonnen zieken. Yes. We staan op mijn oma gaan zo, toen zei ze kom weer vol. Toen moet alle plan maken. Yes. Dat is te veel mensen. Yes. En zij zien niet dat ze krijgen een period of time en ze kunnen aan die. Okay, yes. So die bisa ready to expire. Terminate. Yeah. Terminate. Remember spot? Next location. Yes. So the spot ik mijn beste braad zit samen gegaan. Het was nog beste braadjes. En dus wanneer mijn braadje wat ik gemaakt had toen ik klein was aan La Colline, toen ik iets man in town kwam. Okay. So hij was het samen gegaan. Ik had droog over die kinderreis. Samen met oma, samen met auntie. Ik ga heel uitdagen, man. Sure. Yo, ik kwam uit. Mijn oma groet mij. Auntie groet mij en dan dat is pad. Terwijl dat is pad, ik sta daar en zeg mezelf, wie is dat nou? Moet ik nou hier blijven, is die mensen, wat gaan hier? Ja. Verstaan? Ik ken die plekken. Yes. En hier rijden die mensen van mijn opa rijden met al mijn zakken. Hier spat die mensen rijden mij af. Yo, zeg mensen, yo. Maar ik is nog wat reden. Ik amo niet zelfs, ik is een steeglijn type. Oké. Ik zeg daar, ik denk mezelf, hij vergeet mezelf. Yo, dan denk ik, als ik nou hier nog wat met die man. Ik kan niet zien wat die kinders gaat groeien, want ik ken niet die kinders. Ja. En al die lui die spelen hier om mij en die tannies roepen met die kinders. Kom, ik gewoon niet een klokje wat lui. Die moet ik nog roepen, ik weet niet waar ik roepen. Ja. In een rij gaan staan, dan wordt hij is ook wat jong. En zeg gewoon. Ja, hij was ik moet naar experience hebben. Om die man te weten wat ik vandaag is. Yes, ik moet. Yes. Ik moet naar experience hebben. Yes. Zo nou kan ik ook die mannen zeggen, kijk hier.
Inaka is wat ze doen in het leven. Ja. Dat is een reden. Nou, uit die kinderen is het naar waar ik was. Yes. Ja. Uit die kinderen is het naar Crazy was nou voor mij. Wat nu hier staan en praat. Dan uit die kinderen is het ook van Hendrik Kebbelen. Ik weet niet iemand van Hendrik Kebbelen ken. Mr. South Africa. En man was Mr. South Africa geweest. Dank je, van Sam's story was ook op die TV geweest. Op die TV geweest. Yes. Ik heb gepraat van die kinderen is yes. Kijk net, ne? Ja, het is recht. Hij man was samen met mij, wat hij was ook een kinderreis geweest. Oké. Zo, hij kinderreis was een goede kinderreis. Nice. En dan maak goede kinders groot. Oké, cool. Dan zo. Als een reden hoe kom alles gebeuren. Ik is spijt dat ik was in die kinderreis. Ik wil niet even know wat ik zie na je kan doen nou. Maar ik kan niet even zo gaan houden bij die kinderreis. Net om voor alle. Dit voor wat ook allemaal, ik had niet zo doen wat ik de story vertel van die kinderreis. Yes. Zo heb je dat ook. Die man komt even naar. We staan zo, ik wacht nog net. Dat is ik zal niet van mij goed wat ik wil doen. Kijk hier, ja, sorry man, als een lightie en smaakt dit aan nou, we spraken van nou, hij kijkt hier in video. En hij is op, wat zei ook, hij voelt ook, hij wil weghardlopen. Het gaat niet zo goed aan een jaar. En hij voelt dat Talpri gangsterbaas is het beste voor hem of voor haar. Wat een raad of wat een hoop je daar voor haar jong man, waar daar zo een situatie is. Kijk nou. Ja, nou eerlijk is aan. Gooi me niet. Ik zie eigenlijk een man wat bij mensen wat voor iemand kan hoe ze motiveren. Ja. Van, ik like bij je praten. Ik zie het zo, ja. Zo, maar voor die like is like, zoals dan zeggen, als een like ja bij te wat, ook die rij omstandigheden aan en ook zo voel. Ik ken hoe bij je van, ik zie hoe bij je van. Oké, yes. Verstaan? Maar al wat ik van highlight is al, wil ze of zo motivate. Ik kan ook niet voor hem zeggen wat om te doen en wat om niet te doen. Maar als hij iets van mij af moet van mijn kant over dat ik voor hem zal zeggen, kijken. Op het einde van die dag, kijk, als zij zien die goed wat ze nou doen. Ja. Dat zij zien die goed wat ze nou doen. Dan kan ze gewoon niet die next person wat de klom jaren ouder als zij is. Yes. Wat in die situaties wat zij nou is, maar wat die geluisterd heeft. Verstaan? Yes. Kijk hoe misschien maak bijvoorbeeld, kijk naar groot mensen in jouw community. Yes. Zij als een leider. Yes. Wil die goed is aanvang. Ja. En zij wil mensen stikken, mensen rotten, mensen en zij is net onbeschoft. Maar dan kijk ze gewoon naar iemand groot toe, wat die zelf goed doet. En dan vraag je jezelf weer vragen af. Wil ik zo leuk een dag? Yes. Wil ik daar leuk een dag? Yes. Of wil ik zeg misschien naar jouw hero? Want je zegt maar zo'n hero. Ja, gelijk dit een hero. Ja, gelijk dit een Ronaldo fan. Ja, gelijk dit. Zo dan kijk je naar jouw hero toe, die over naar wie zij ook wat zij graag wil wisten dan. Of zij kijkt maar naar rapper toe. Zij wil misschien al die baby's. Zij wil al die baby's of zij wil zo'n Jack Perro of zo. Dan vraag je jezelf weer vragen af, wil ik zo'n Diamond wist en die goed aanvangen daarop eindig? Of wil ik die goed aanvangen, maar ik weet die goed dat ik doe is verkeerd, maar ik wil daar wist. Dus nou vraag je jezelf weer vragen af, is het jouw hero voor jou? En is het iemand in die situatie wat zij is voor jou? En dan vraag je jezelf vragen, wil ik Diamond wist? Of wil ik daar wist? Dus zij is een lijkt die we moeten zien. Die droom om een gangster te worden. Yes. Die droom om een top op te worden. Jouw droom is om een lawyer te worden of om een dam te worden. Yes. Vraag jezelf die vraag af. Ja. Als ik aanga met die dingen, ga ik een lawyer worden. Ik luister. Of als ik aanga met die dingen, ga ik een rapper worden. Yes. Ga ik dat worden. Zo op een van die dag. Je pad is de keuze aan die pad. Yes. De keuze aan die pad. Zo ze kan niet kiezen om een lawyer te wezen. Maar zij wil mensen doodstikken. Yes. Ze kan niet weer zelf zeggen, ja, ik wil graag een dag een miljonair wezen. Maar bro, wees voor mij een miljonair. Een rijk man, op billboards. Wees voor mij een miljonair wat een gangster is. Yes, ik hoor jou. Ja. Je praat nog niet van die
American gangsters Ja. Precies, Yes. mannen, hij Ja. beekjes ze mannen. Ik praat van, wij zijn maar hier aan jouw gemeenschap. Dank je. Een billionaire, Yes. of een miljonaire. Yes. Een man wat de gangster is. Mhm. Van jouw voorbeeld dat hij wil voor, wij zijn maar hier, of hij een miljonaire is. Ik ga klomp geld dit hier. Mhm. Ik kan kwijt karren, is fijn. Is fijn, maar wij zijn maar een miljonaire. Sure. Wat de gangster is. En zij wil een miljonaire voor, dat is een lijkt. Ah. So, als hij in een gangster gaat raken, maar je miljonair droom gaat in, het kan niet komen. Yes. Van, maar einde van de dag, en dan zeg je, like, het is veel geld of zo. Ah, oh ja, ik hoor het. je. Yes, Veel yes. geld. Zacht op je geld, Ja, yes. dat ook het dus. Ja. Dus dan, en ik heb daar achter gekomen, ik zeg, maak bijvoorbeeld, ik vat misschien nou hier bij jou 500 rand. Ja. En ik ga 500 rand. En Als ik zo maak, is hij 500 rand. Dat is weg. ja. Van, ik heb jij 500 rand gevat, Yes. ik heb het niet verdiend. Yes, yes. Maar nou pay ik 500 rand. Ah. Nee, 500 rand voor mij nog voor een paar dagen. Yes, verseker. Van, volgende zaterdag heb ik misschien nog wat 10 rand over van die 500 rand. Yes. Dan als ik al 500 rand stil, shoem, No. weg, wait van die keer. Yes. Dat is spat, Yes. Dat is ook een meisje, maar niet raad dat ik bij de leiding wil geven. Zij zet dus een goal voor jezelf in. Nice. En zij vraagt jezelf, ik vraag hem, als ik ga aangaan met die dingen, ga ik die goal bereiken wat ik wil een dag, wat ik waar ik wil vissen een dag, Yes. of ga ik maar niet aangaan. Yes. En dat is wat ik ook mezelf gevraagd heb. Je doet het altijd zo'n schoolfadvies en ze gaan nou, als ze zo gaan aangaan, gaat ze redelijk, daar komen we ze voor vissen. En dat is waar ik besef het nou. Ik kan niet aankomen, ik wil op een jongen hoor, ik moet beseffen toe. Maar ik kan niet aankomen waar ik ben. Als ik zo aangaan. Ja. Staan. Yes. So dat is wanneer die raad voor een leiding. Kijk je zo, jij was toen in die kinderreis, je komt uit en je is weer terug Stellenbosch toe. Je is een completely different persoon. Ik bedoel, vat een paar jaar nog na dat. Je is 25 jaar oud, je meet je pa voor de eerste keer. Hoe was die experience? Ja, nou wil je zeggen, Ja? hij daar met mijn pa mee, voor de eerste keer. Yes. Maar dan ben je matriekafscheid geweest. Zo op die plaats met Tambalia waar ik play. Oké. Staan. Nou, die kan ze van mij, daar is opa. Oké. Daar is opa, nou, mijn pa staat daar zo. Ik kan zo gaan. Maar nou zegt mij, hij is opa. Ga naar je pa tegen zo'n vriend, dan vraag ik van wie ik al. Maar ik weet dan natuurlijk van wie, van wat nou. Maar dat is die manier van mij wil zien, die kan zeggen om. Ik als hij. Dus dan. Yes. Ja, toen hij man hoor, hij vraagt waar Rudolf Meiken. Hij vraagt waar Rudolf Meiken. Ik zit daar niet aan, hij zit een trainer daar. Net zo daar nou. Face to face, is je nog? Nou, hij zit, ja niet face to face, maar hij zit zo. Ja, oké. En dat is die veer van zo. zo. Die veer van elkaar, maar zij maar net gaan nou, zij is een wijs waak, ze zijn nog maar En zij horen wat zij ja, zeggen? zij is Rudolf gezien. Oké. Rudolf, hij maakt vraag Rudolf Meiken, hij maakt niet gevraagd wat ze Rudolf. Hij heeft gevraagd wie waren, hij heeft gevraagd Rudolf Meiken. Yes. Dus ze ja, hij zit in. Hij maakt staan, hij zegt, ja, kom niet zo man, kom goed voor mij. Yes. Ik was excited. Oké. Ik was niet excited, want ik heb het beplan om te gaan nou om te bestaan. Oké. Ik heb het beplan om te gaan nou om te bestaan. Yes. Ik was eigenlijk heel erg excited. Ik wou maar net gezien dat wie is die jong. Ik wou net die man gemeten. Oké. Maar toen meet ik om te beginnen op ons bond is nou was nice. Nice man. Meet ik af ja, zo met mijn broertjes. Why? 2 broertjes. Zustertjes. Maar ik ga weten dat ik het niet. Yes. En ik en mijn zustertje was zij is nou op Poland College, ook aan wat ik was. Oké. Maar ons tip toen nou en dan. Mijn kleinzustertje toen mij weer invite op Facebook en dan nog mijn boeta. Why? Nou moet ik alweer nog family gaan krijgen. Lekker man. Family wat ik hier ga weten te geven. Yes. So, die kwam nou met mijn pa gemeten en ik en mijn pa was terug naar het opzag. Kwaai. Was zo Lifestyle. en die man is trots op mij. Nice man. En ik is dankbaar voor die man. Liever nog op. Van deze anti altijd die Jens die dan zij weer op die plaats. Zij zei altijd voor mij, zei mijn pa, gezegd opkom. Oké. Vanaf ik mijn pa gemeten. Dat is nou 5 jaar terug vanaf ik mijn pa gemeten. Yes. Dus voor mij zei ja, ik was bijna lang was van mijn pa. Nou, ze zaten van mij, mijn pa zei opkom, mijn pa zei die moet ik opkom. Dat is ook goed bestaan. Zo. Alles zei altijd ja.
Patsy gaat kopen kakli. Ja. Nou, ik kreeg maar wat kwaad is wel een paas. Yes. Nou, ik ben niet, dat is como ik niet leven gaan. Ik denk alles gebeurt voor een reden. Ja. Zo, dat is een reden. Misschien achter, historie. Want ik weet niet wat er gebeurt. Dus ik kan niet met pa blameren. Van ik kan niet zien, want ik mooi naar zijn kunnen zeggen, nou oké, we staan zo. Ik kan niet voor hem blameren, maar wat er gebeurt. Mijn opa was ook een gangster, zo. Wat betekent het? Zijn weet niet. Reden, wat ik daar gebeurt. Mijn ma was jong, dus. Die mensen nu, maar ze kunnen wel eens doen. Yes. We staan zo. Ik kan niet met pa blameren, maar hij gespatten. Nee, van... Hier, ik heb vorige om mijn man te meeten. Dat is die man die aanvast en ik heb nooit tevoren gehad om mijn man te meeten. Zo zeg ik altijd mezelf vragen. Nice man. Maar hoe leek mijn pa? Misschien niet de foto van mijn pa. En zeg ook zo, wat betekent? Ik lees met mijn pa, ik weet het leven. Ik lees met mijn pa, ik weet dat is mijn pa. We staan in een lees weet ik, mijn pa weet dat ik bestaan. Yes. Van hij man weet ik of ik bestaan. Oh hij heeft misschien of ik bestaan vanuit van mij. Ik hoorde heel goed, jij hebt met 1 jaar. Toen ik had dat die kaart op het S.A. Simpson samenstellen. Dus op de TV gaat het. Ze hebben mij met 1 jaar op de TV gezien gaat het. En alle goed. Dus ik die man volgen, die man heeft volgen, die man heeft gebreken. Hij is geïnteresseerd in jou. Hij breekt ook op de plaats, dus ik kan zeggen, dus wat betekent? En pa zijn ook die reden op het pas. En dus als ik die moeite gemaakt heb om te meten, dan weet ik wel wie dat die man eigenlijk die reden op het pas. Ik like that, yes. So, even though ik het met die man groot gemaakt geraakt, ik het lief van die man, ik sta nog steeds. Ik zeg, joh, ik zal staan van je man. Dus dan. Luister eens zo, ons komt terug nou naar de rap toe. Jij rap nou voor hoe lang? Ik het officially. Yes. 2018. 2018. Eerste song gemaakt. Dat is mooi 7 jaar toch? Ja. 7 jaar rap nou voor 7 jaar. Jij, dat is mijn type genre als ik praat van een rap game. Jij is misschien iemand wat op een gong beat rap of op een piano beat of op een hip-hop beat. En dan is dat ook stories zoals je zegt, wat je gezegd hebt hoe jouw journey in het leven. En zoals je kan zien, is alles positief wat je over rap en dit is nog gezegd. Je voelt dat hij boodschap moet uitkomen dat mensen kan relate en nou van die message. Nee? Jij voelt dat rap, maar kom ik vraag het zo. Denk je dat rap jouw boodschap wat je uitstuurt die rap? Denk je dat hij boodschap wordt gezien buitenkant? Wanneer jij rap, dit is een boodschap. Elke keer. Ik denk nog wel zo, ja. Nee. Ja, ik denk zo. Why? Maar er zijn bijna mensen wat voor mij op schouder klapt en zo. Why? Dank je. Maar albums maken voor mijn songs. Ja. Mijn songs zelf en mijn songs als twee different vibes. Dat is zo als dat. Yes. So ik zou voor jou misschien nou, als een cake zo, een cake rap zo. Als hij nou gaat zitten luisteren van mij, zoals aan top of the mountain. En vergeven mijn jaren. Als hij gaat zitten, als hij zo zit en ze luisteren, dan luisteren ze met diep, ze luisteren en dachten. Maar als misschien het bijvoorbeeld, die vibe is different. Yes. Dus dan, zo, in, vooral groot mensen man. Dat is wat ik respect. Vooral, antiques, groot antiques en zo. Ja, met bijvoorbeeld, ze hadden altijd nog met die commentaren. Dank je voor je boodschap met z'n ogen. Zo wat betekent, alles zijn 2 mensen of 3 mensen of 4 mensen of net dank je voor mensen. Want at least is daar iemand wat daarom het waardeert. Daarom mensen wat mijn boodschap op die boodschap wat ik hier waarderen is. Dus voor mij maakt het, ik voel, ik weet niet millions of goed is nog mensen worden om het te luisteren of die. Maar al ik heb millions van mensen om die story horen. Verstaan? Maar die mensen wat die story al gehoord en die mensen wat al met muziek gehoord. En dan komt altijd naar mij toe, vat naar even mijn koza brazen. En ik rap in Afrikaans. Nee, man, dan komt mij aan. Ik het gisteren hij zongs bijvoorbeeld zo van jonga. Yes. So, en dat is mijn inspiratie. Ik heb voor mij een koza brazen. Bro, what does it mean when I say I am here in koza? Dan doen ze voor mij difficile. Oké. Dus ik zeg aan mijn song. Yes. Ja. Dan kom ik met nou die en dan zeg ik Hoza, Sigalela. Nou, ik heb hij vrees gevat bij een song van yes. Maar ik heb tegen net gezegd Hoza, ik heb gezegd Koza. Oké, Kozi. Ik heb gezegd Kozi en ik heb gezegd Hoza. Zo Hoza is weer een andere taal als Anna bro, wat is het dan? Wat is taal wat die Zimbabwe spreekt? Sona.
zoiets, ja, zo dat betekent weer iets zoals kam, verstaan? Ja, oké. Zoiets, maar ik praat allemaal met zo, of mijn werkcollega's, dat ik praat en ik krijg een woord, het zit daar of zo, en dan wil ik het in mijn song zeggen, maar ze zeggen dan is een vibe song. Yes. Als een type message. Maar als een type message in je song, verstaan? Yes. Zo, ik zeg altijd, het is potje ze luisteren naar mijn naam en ze laten zoeken. Maar dan zoek ik ze bij je mensen, die is dat die mensen luisteren niet meer muziek om te luisteren naar die message van die muziek. Mensen luisteren muziek om te dansen op die muziek. Alle luisteren niet meer die woorden, die message, alle luisteren nog niet die beat. Zoals hij op die beat is, maar bijvoorbeeld, ik breng nou een rare eerlijke boodschap. Maar bijvoorbeeld ik geef boodschap uit de loodsetting om te zeggen, hey, die kracht gaat niet meer afstand in muziek te zeggen, met water en je geezes. Weet je wel, in alle goed. Ik breng nog zulke info, maar mensen heel moet luisteren op een combi. Veel mensen dan zeggen dat mensen zitten. Nooit we gaan dansen. Laat gaat dit dansen, laat gaat dit horen. Loodsetting gaan dansen. Laat gaat dit dieper gaan om te horen. Like, wat zeg je met reden? Hoor dat je kracht af? We zeggen wat moet je doen. We zijn zo. Dus gewoon mensen, ja, ze luisteren. Ik zeg altijd. Mijn meisje is heel belangrijk voor mij. Jouw muziek is different. Yes. Zij zei voor mij, het is op een andere way van muziek maken. Als ik naar die rappers en zeg, ja, word ik als ik daar wil ik misschien nou gaan en ik wil haar recorden. Ik zoek uit freestyle vrouw. Oké, yes. De comedy met een freestyle vrouw is altijd een lekker vrouw, want ik ga niet altijd op die beat. Maar nu gaan ze gaat zitten en schrijven. Als het daar komt eraan. Dus als ik een freestyle beat luister en ik luister naar die song en ik zeg, joh, ik een freestyle beat en ik luister naar die video, wat klonk het gevaarlijk voor me. Maar nu gaat ze zitten en schrijven, ik kom bij RCJ vrouw goed is, hoe mijn muziek doen, dan kom hij weer terug. Dus nu gaat de record tippen op een RCJ vlak. Yes. Op een freestyle vlak. That's it. Luister eens zo, jij heet de Sien. Ja. Als hij wil rap, wat? Oké. Ik heb 2 jaar, maar die oudste rap klaar, ja. Oudste als je nog zegt? Die ga je Oh, die ga je Hij rap klaar. Is jij voor samen op het trek al? Die man heeft een trek. Hij is eigen trek. Maar nog eens samen, jongen. Als het trek samen, maar oost met desman kan man niet. Dat is maar niet voor die fan. Yes. Maar die man zijn trekken zijn uitgestuurd, die man heeft een trek. Kwaai. Zie die barbecue beginnen rapen, want ze zien die mij gaan baba. Zo. Zijn record wel je songs? Ja. Oké, en produce het zelf? Yes. Kwaai. Als mensen wel, kom eens vat het zo toe, voor ik daar naartoe ga. Enige projects wat je met weet nou, wat is voor kan uitkijken? Wat is het? Potsikos, dat is één song. Enige albums, enige EP's wat mixtapes? Ik heb nog geen rare. Ik heb zo'n klomp songs wat ik moet doen, maar ik heb die original beat. So, ik heb nou Potsikos is niet een original beat. Potsikos is een jongste CPT beat wat ik ook kreeg. Ja, ik weet ja. So, maar hij is die één, wat ik kan komen dan in een andere song. Ja. Wat ik ook wil release op Afro-type beat. Oké. Staan, You're My Baby, zonder naam is You're My Baby. Yes. Reba ook met Mochi. Dus op Afro-type dan ik een feature samen met Digo Sounds, maar nou ik kom. Kwaai. En zo gaat ook een van die dagen gedropt wordt. Hij is original project. So, hij is mijn eerste original project en dan heb ik een beat wat ik met Dixie gekregen, waar ik met meisje gaat op fietsen. Nice. Zij is hem ook. Kwaai. So, hij trekt aan als een drill beat, wat ik met Dixie gaat aanvangen. Staan en dan heb ik moest nou, die song wat ik nou release, dat moest nou Kerry First geweest. Ja. Een combi. Zoals ik zei, ik heb een love beat, ik heb een Afro beat, en dan heb ik een hip-hop beat samen Digo. Dan heb ik een drill beat samen wat ik had vat van Dixie. En dat is misschien combi. Yes. So, ik heb een train 6 songs aan de release. Want ik zo stukje voor stukje ga je zo. Ik beplan om elke zondag van volgende maand af een release te maken. Oké. So, ik beplan van mei maand en ik song in songs naam van mijn lightie. Ja. So, mijn lightie bij jaar nou die 18e mei wordt in. Yes. So,
die track wil ik graag release op zijn birthday. Verstaan? So, ik heb zulke soort clips gemaakt. Waar hij vanaf hij geboren is. Waar hij toen ik die operatie in moet gaan en daar zo. Yes. Klomp video tot wat hij nou groot is. Niet groot is, maar tot dat hij nou is nog 11 maanden. Tot dat hij nou op wijsheid zo ik heb video's aan hem. Zo ik heb die song record, zo ik heb like clips. En zo is zo. Kwaai. Songs namens mijn like die zijn. Ik wil. Het is Engelse verses, so van ik wil allemaal accommodate. Nice. We staan die chorus is Afrikaans. Chorus is ik doe die number voor mijn like. Yes. Het gaat zo een paar keer die stellen worden. Die number voor mijn like. En dan verses als een Engels. Van ik heb Engelse features mensen. Ja. Maar niet is Afrikaans bestaan. Yes. So ik moet niet, ik try nog niet voor allemaal accommodate. So that's it. Kijk hier zo, je mensen van al die songs wat je wil release. Jy het soms wat huidiglik ook uit is om platforms, waar kan ons die songs stream, waar kan ons na het luister, waar kan ons miskien kan die music video's kyk, want ek weet jy is besig soos jy gesê het met Potjie Kos. As dat, ek weet van die ander songs ook al uit al, waar kry ons weer? YouTube. YouTube? Die oomlik net, op die oomlik is net YouTube. Okay. Ze kan niet meer zo op YouTube krijgen, maar ze is zo op download, dan kan ze het op Tube die download. Okay. So ze wat is net zo, het is artiest en muziek. Ja? Nou, op het app en dan. Dat is nou bij Tube, maar bij YouTube? Bij YouTube, artiest en muziek. Okay. Dus op de zelfs in de Rudy Hubert. Okay. En ze die andere songs zo. In de rest van die songs, het is ook een savage muziek. Okay. So, ik heb dus, dit zit om mij 50 te vol. Maar verloor ik het zo. Zo, op het moment dat ik nou official YouTube channel kom maken, waar ik mijn e-mailadres memorize nou in mijn password ken, zo wat betekent dat YouTube wat ik nou weet als artiest, hij heeft niet 2 songs op en dan is er 3, 4 soort video's op. Okay. Van hij performance dat ik nog gezien heb bij een plek. Yes. Performance en dat ik een potje kost, wat ik een potje kost like promote. Ja, ik heb gezien dat. So, die channel, die artiest en music channel is official, you know. Ik beplan om Spotify te doen en eigenlijk dus te registreren en te betalen zodat ik mijn muziek ook kan live. Why? So, verdere links kan ze dan krijgen op Artists and Music Facebook page. Ja. Kan ze mij ook krijgen. Yes. Maar die Artists wordt gespeeld met RC, zij met J-A-Y. Oh, ik zie nog, ja. So, kan ze ook krijgen. So, op die moment als ik net op YouTube, TikTok. Okay. Ja, ik ben op TikTok. TikTok? TikTok. Wat de handle is het? RCJ Music. I'm Rudy RCJ. Rudy RCJ. Facebook? Rudy RCJ. Instagram? Rudy RCJ. Oké, dus overal Rudy RCJ. Ja. En dan bij YouTube is het RCJ Music. Yes, YouTube RCJ Music. Right. So daar zien jullie, dat is alle platforms waar hij is. Die man gaan luisteren naar die songs, want daar is een diepe message. Gaan we niet net naar de beat luisteren. Yes, a beat is daarmee song te enjoy. But to experience the song, listen to the words. Yes. Luister hierso. Daar, jy het voorheen raad gegee aan 'n jong man, right? En daar is van die liketies wat nou hierdie video aankyk en hulle het in rap sensation gebeur in oornag. Daai 33,000 views wat hy van gepraat het. Dis mos jy voel goed oor jouself wanneer jy dit kry. Ons almal wil erkenning, kom ons wees honest. Yes. Jy rap nou al van 2018 af. Yes. So dis al 'n proses. Is dit net so dat jy switch on dinge en jy begin rap en word jou ankel? Kijk, ik heb nog niet rappen niet. Nee, het is niet makkelijk. Ja? Het is niet makkelijk. Ik denk als nou, als je rap nou... Als je rap, als je rap. Als je rap. Dat is niet waar. Maar ik denk als, iedereen kan rap. Ja. Verstaan? Yes. Als maar net die dingen, dat zeker mensen wat te passen heeft voor het, zoals host, zoals ik al. Ja. Ik ga niet naar een light van om te rap. Ja. Of kijk mijn kant toe. Hij rap. Maar hij is eigenlijk rare interested in dingen van hij zin. Hij zou misschien ko rap, want hij zin ik is bizar om te record. Ako ayaw ka na, ayaw ko na dang doen, ayaw ko na afso, ayaw mo so mis. Pag ano freestyle, ayaw no. Ja. Maar als ik hem nou zeg, zo gaan de record voor jou. Hij gaat nee, maar wat zo goed doen. Zo op een manier dag is. Ze moeten passen het voor het. Dan ze passen het voor het. Maar niet, ze kan niet stoppen. Yes. En die freestyle part is fijn.
Ze gaan een beat spelen en dan beginnen spitsen niet. Ja. Ze zijn niet goed, dus met Yes, die yes, beat, yes, ze yes. zijn goed, dus op die beat, maar dat komt bij die geschreven. En dan moeten ze nog zitten, weet je Ja. hoeveel tijd of hoeveel daar vat het bij jou. Niet voor jou, maar hier of wat, even niet, maar daar stond deze wat zij een vers schreef, Yes. vandaag, Ja. dan gaat het goed zijn vers. Ja. Maar dan, luisteren ze naar die song. En dan loopt ze misschien naar de rij of zo, ze luisteren naar die song met die earphones. Ja, ja, ja. En zeggen ze, nou die vers weet je van mij, ja, ze schreef ze weer een vers voor, Yes, een yes, paar yes. woorden, ja. Kijk zo nou die dag op, ik zat met die song. Ik dacht, ik zei van mijn meisje, Ja. hij was laatst naweek, ik zei wel, kijk je, ik ga gewoon net die song vandaag record. En dan ga ik die song net vandaag master mix, want ik moet die song op die stick zetten. Van ik iPerformance daar zo een Frans hoek. Oké, ja. Nou zei ik, wij gaan gewoon net die song voor record, en die song klinkt van mijn regie. En dan ga ik die song op die stick zetten. En als ik die song op die stick zet, en dan gaat dit wat. Ja. Nou zo, ik weet, 2 o'clock bij deze komt zo die zondag, ne? Yes. En mij zit mij niet was zet mij niet aan. Toen weet je nou. Toen zei Focus, ja. ja. Zei toen komt dus in zijn mee. Maar die reeling was nou eens, ik moet gaan het naar haar toe. En ik het van haar zei, ik ga het vandaag record. Oké, yes. Ik ga het vandaag record. Ja. Nee meneer, vandaag zijn record. Vandaag record. Ik denk dat ze recordpaard is makkelijk. Yes. Ze zet niet een mic op je ding en ze beginnen spit net. Yes. Maar nu komt die paard, die ding wat je tape vat. Ja. Die master in die mixing part, en nou zit ze, ja, maar ze willen nou die song moet nou zo klinken, die song moet nou, het moet recht klinken. Ja. En daar is het dan wat ik zeg, je tijd van. Yes. En dan zeggen die mensen, like, ja, jullie rappers, jullie maken niet muziek, maar dan niet die. Die rappers zitten 3 o'clock, 4 o'clock in de nacht. Ja. Om zieken te maken, dan gaan ze maar weer morgen, ze zijn ook niet om mee zo'n viertal is, dus ze weet nee. Dan weet men ze opstaan dat je brain is fresh. Yes. Je listening skills en goed is fresh. Ja. Nou gaan luisteren ze naar hen, net om zieken te maken, want dat zijn die disturbance nou op die ogenblik. Van, ze hebben nou die hele dag gegaan. Yes. In je lichaam met een klomp goed op ze ingevat, in je brein het een klomp goed opgevat. Dus zij is, ik zal hier een klein beetje disturb. Ja. Zij misschien nou die song nou gaan vandaan gaan maken. Dan morgen zijn ze zo fresh niet. En ze luisteren naar wat ze nou wat ze heel fout doen. Wat ze gemaakt hebben, misschien ze daar, hij wordt gezegd, hij sleept je tong aan. Yes. Zij zien, hij wordt zo lekker, die spreekt het niet zo, het is zo. Yes. Dan moet je weer gaan recorden. Ja. Nou, we gaan nu 5, 6, 7, 8 uur zijn dag van de recording. Yes. 4. Sure. En ze wordt niet, ze weet maar ze weet 8 uur daarom betaald te worden. Yes. Maar hier zijn ze producer jezelf en ze maken wel eerst zo, ze maken niet zo eerst zo, dan ze bij 8 uur gaat zitten en maar ze wordt betaald, niet maar betaal je voor het. Yes. En dan krijg je dat statement, klomte. Wat klomte. En dan als bij mensen wat zeggen, ja, je maakt niet met je record niet, en dat is makkelijk. Het is makkelijk om te recorden. Maar zo uit te laten gaan. Yes. Het is makkelijk ook, maar het is tijd. Yes. Niet allemaal die patience en die tijd om dat te doen. Yes. Om daar te gaan zitten. Ik is maar nog een local klein producer of ik is nog. Maar het is klaar voor mij bij je zit. Vraag jezelf of groot producers daarbij te gaan. Wat muziek maken. Ja. Hij man slapen. Misschien hij man slapen, hij man gebruikt goed is om wakker te blijven naar de vol. Verstaan? Hij man slapen. Zo, die muziek uitsturen en het naar luisteren is fijn. Yes. Maar dan moet je niet weten wat hij persoon achter hij song doet. Is bloed, niet bloed nodig. Het is bloedzweet. Het is een klomp goed wat uitgaat. Yes. Net om ziekte te maken, dan gaat uit naar mensen toe, want ik wil heel mensen moet die message krijgen. Yes. Verstaan? Zo, op een of andere dag, zo, voor ons als local artists, ik wil ook maar net zeggen bij die mensen, kijk, je moet niet, als bij mensen wat criticize. Ja. Verstaan? Ja, die jongens, hij is heel kwaai rappen, zijn raps gaan kwaai. Hij post misschien dan op Facebook, of dan krijg je lelijke comments en alles. Man, dan, weet die man hoe? Voor jou vat het 3 minuten tussen Boring en zijn song. Voor jou vat het 3 minuten om mijn song te luisteren. Maar ze tekst voor 3 weken met die song. Yes. Die song te laten. Ja. Maar zijn song na jou 3 minuten. Ja. Maar ik zet voor 3 weken zet ik met die song. Verstaan? Yes. Zo op een of andere dag. Dan kom je ja, maar die man komt moe. Die man heeft niet gegaan en zei, Willy Wali. Die man heeft Willy Wali, toen hij man nog meer rondom Talu gaan. Ja. Ja, altijd. Yes. Wanneer die mensen buiten zijn,
was bij het. Hassels. Nee, dat is hassel. Was hassel, nee, maar Ja. op een van die dagen kreeg ik nog niks te doen. Ja, ik hoor jou, yes. Maar die Rido komen ze doen, ze nog steeds lief voor die. Ah, het is passief. Yes, nog steeds lief voor die. Dan ik zal in een cake performen. Yes. Ik dan even vandaag aan bij die week ook. Ah. Bij mij. Als een ruim geweest, maar net gaat toen bij DJ daar ook. Huh? Vraag bij DJ of jou hoor. Dan hebben we nog spontaan. Ze hebben mij naar die next event. Hassel. Akan is met zijn mensen real akan de guest artist daar. Akan ik ook performen voor. Dus dan van ik zie die aan als ik zie is buiten de speaker of iemand net een mic en praat. Dan zit daar. Even een openlucht dan ik kom in pas. Lekker. En dan maar niet. Pas dan maar joh. Ik wacht nog bij pas dan klaar. Dit om aan te gaan is dan ik ben mensen maar niet. Ja. Woording. Nee, ik ga zo als ik zie die dan raak. Ja. Is een mic als ik een mic zie. Nou, maar ik weet wat praat die mensen over, want ik wil ook gaan vissen. Ik wil ook, misschien als mensen wat die boodschap, like, als iemand aan een crowd misschien ook met muziek gaat vatten, of wat het gaat waarderen. Verzeker. Dus dan, dat is ook als een artist je performance, je target maken. Als hij vindt, als ik misschien ook vind, je gaat niet, dat is ook mijn mixes als different genres. Okay. So ik weet die, ik accommodate, ik trage allemaal accommodate. Ik kan misschien nog die lightikjes laten dansen. Ja. En nou switch ik het gewoon vandaag gewoon naar gospel rap toe. Zodat mensen gewoon net veel kan luisteren voor mij. Yes. Staan. So ja, that's it. Rudy, dat is de laatste vraag wat ik ook wil vragen. Je hebt gepraat van je pa, je hebt een quiet bond met hem, je hebt een quiet bond met je ma, kun je zo aan? Ja, op je oomlik nou, ja. Nice. Is daar een boodschap wat je hebt voor je ma? Is dat ik waar? Ik weet het, want je performt op de 21 maart, je gaat rappen een beetje van je ma. Is daar een boodschap wat, want zij gaan naar jullie video kijken, is verschrikkelijk trots op jou. Is daar een boodschap wat je van haar wil geven? Iets wat jij al lang al vaak wil gezegd hebt, maar je hebt niet geweten om het van te zeggen. Enigszins. Ik wil het van mijn ma laten weten. Ik rijd toch, maar ik heb daar klaar trots gemaakt aan een bijenwees. Maar ik ga het vragen wat zij die zelf in dag. Nice. En ik zeg voor mezelf elke keer. Ik ga niet op hem van voel mijn ma die aarde verlaten. Moet ik iets doen. En ik wil mijn ma blijven op die plaats staan. Daar mama's bereid. Oké. Dat is een grote. Nou, als bij je goed gedaan kan na zo. Denk ik mezelf van zeggen, voor mijn ma is goed. Stel je voor mijn ma is goed, mijn ma iets doen. Yes. En we tegen mijn ma struggle. Dus dan, zo op het einde van die dag, ik ga niet iets doen. Nice. Nee, ik ga het zeker maken van. En dat is mijn goal. Ik wil mijn ma iets doen. Nice. Ik wil wel dat wit, zeg maar net wit, ik kan zien. En op je oomlik lijkt het nog op je kiezen zwak. But I need it's coming. Nice, lekker. It's coming. Lekker. En ik ga het zeker maken. Nice. Afval. Kwai man. Staan. Luister hier zo. Wat is je ma's naam weer? Annelien. Dat is een wedstrijd uit, zoals hulle sal sê, die Peerse bek uit. Hierdie ou is verskriklik lief vir jou man en ons gee jou maar props man. Dat sy uitgehou, sy het jou getree. Soos 'n seun maar soos 'n broer. En sy daai is wat liefde beteken man. Sy het dit gelaat weer. Al was dit nou soos jy gesê het, telke maal gesê alles gebeur vir 'n rede. Het sy gevoel dat hy dit sy dalk nie mature genoeg of sterk genoeg om vir jou te sê nie, maar die reacties het jy liefde gevoel. En daar het Samuel ook gevoel dat toe wat hy kol kry, ek weet het weggehardloop. Maar Samuel het ek gevoel, maar ek was eintlik getreed soos 'n kind man, vir die liefde wat sy my gegee het. My broer, ek wil vir jou baie dankie sê vir dat jy uitgestiek het. Jy het 'n passie vir musiek. As jy kom, dan change jy hele vibe. Nie dat ek afspreek met die ander performances nie, maar jy's 'n ou met verskriklik baie passie. Jy kan nou 'n crowd pool. Jy eet, slaap, drink, rap, right? En jy kies elke keer dit. Wat sê nou my gesê ja.
Sy bly met jou rap. Ek sê maar dit as ek rap. Maar ja, ze rap met muscles first, kwai. Sy het my in die ook al. Ja, maar 'n bietjie low, maar 'n bietjie nou. Ja, lei nou 'n bietjie ja. Ja, 'n bietjie low, maar my kind is nog klein en ja. Ek sê waar wie? Je kan niet low lenen. Yes. Van het viel man. Mijn goal, wat ik zet voor mezelf, ja. is te groot om low te leven. Ik hoor je. Verstaan? Yes. Zo, het maakt de elke waarheid. Ik maak mensen die zeggen die nou niet. Maar ik sta zo. One day. Is one day. Can be tomorrow also. Or one day can even be today. Yes. Verstaan? Ja. Zo. Ik ga niet low lenen. Kijk je mij bro. Jij, voor ik dat ga doen, ik wil veel op je pad zetten, nee, en ik zit en denk je altijd, wat kan ik voor jou geven om voor op je pad te zetten van, dat is wat Wisdom of Solomon doen, jij geeft een beetje wisdom, ik zeg een beetje wisdom met jou ook, en je vat hij kostelijk samen met jou en je draagt het voor je, want je hebt gezegd, je hebt het even voor jou, elke dag zeg je voor jou, in die spiegel voor jou, zeker goed, om voor jou, om voor jou te boosten. En aan te gaan voor die dag. En ik denk aan Petrus. Petrus, ik ken niet, weet je wel de historie gehoord van Petrus wat voor Jezus verloren het en een van die zijn disciples en Jezus was voor allemaal schrikkelijk lief en hij is nog steeds schrikkelijk lief voor hulle en Petrus het hem verloren. Petrus het gesê, ek ken nie die man nie, vir Jezus nie, sinds ons in die season is van disciples. Jezus het gesterf en Jezus het uitgereik na hom toe en Jezus het vir hom gesê dat is nadat hy vir Jezus in die rug gesteek en Jezus na hom toe gekom om te sê dat hy is die een wat die movement voerend gaan voer. Groot verantwoordelikheid. En Jezus het daar reeds die potentieel in hom gesien. En dis wat jy in jou net het, die potentieel van Pieter in jou kom. En Pieter het die Pinkster movement begin. Pinkster is 'n baie passievolle movement. Pinkster is mos die dans en jy let emotions out. It's like a performance. But it's a performance wat ons kan aan eet en vir ons kan voed man, right? Sommige mense het 'n hype ding. Ek voel net Pinkster spreek met my siel en as baie mense wat nie gaan saamstem is fine. Dis my opinie, dis hoe ek voel wanneer ek in 'n Pinkster service is. En daai is wat wanneer jy perform. Jy spreek met mense se siele. En dis wat jy gesê het, jou musiek het 'n baie dieper boodskap. Yes. En deur alles wat jy gaan, hou jy dit hou nie terug. Soos ek al sê, jy kies altyd rap en ek het gesien hoe lyk dit weer vir jou op van binne af wat ek jou vra van rap. En dit is wat dan op die einde van die dag vir jou push vorentoe. Yes. Nou meer wat gebeur het in die lewe, nie dat jy terug van dit vergeet nie. Want jy skryf oor, jy rap oor, jy lewe dit uit deur jou rap en dit is om lewens te red op die einde van die dag. En met die Pinkster movement van Petrus, wil ek vir jou 2 Petrus 1 vers 1 lees, van Simon Petrus, 'n dienaar en apostel van Jesus Christus, aan die wat deur die regverdige beskikking van ons God en verlosser Jesus Christus, dieselfde kosbare geloof as ons ontvang. Sy het die beliefsystem het gesê, het even met die jongman nog gepraat, geloof. Ek bedoel, deur al my goed, het jy ook vir jou geself gesê, maar hoe kan ek wel glo in so iets? Want dis dit, word die dag, ek uitgevind om my maand, daar hardloop ek weg, ek het 'n week gelê by die bushokkie, ek eindig op 'n kinderreis, al die goed wat gebeur het, wat jy in jou het jy geloof gehad, want as jy nie geloof gehad het, dan het jy nie vandag gesit nie. Yes. Nou meer of jy in die kinderreis, jy kan nog steeds iemand anders gewees na die kinders wat, of op jezelf, of even erger gewees van die kinderreis af, verstaan jy nou, maar hier sit jy vandag, omdat jy geloof gehad het, en geloof gehad soos Petrus. En Rudy, ek wil vir jou onder, ek wil vir jou dankie sê, dit mag miskien vir jou lyk dat, ag man, is okay, en ek doen dit maar net omdat ek het moet doen, nee, is 'n calling vir jou nodig. Yes. En ek wil hê jy moet jou calling begin uitleef, jy leef het al reeds uit, maar leef het uit as 'n calling, leef het uit, waar jy ook deur jou woorde mense call na hulle testamente, wat baie powerful is. So bro, ek onder jou, ek gee jou flowers vandag bro man, thank you. En vir wat jy doen in mense se lewens en die impak wat jy het in mense se lewens en ek bedoel jou boodskap spreek boekdele
En is nice om vir jou hier te gehad het vandag man. But bro, ek kan nie hier op die hot sê sit. En nu, soos jy moet sê, jy wil altyd spit. Jy moet vir 'n spit vandag man bro. Kies vir 'n song, kies vir 'n beat, sê vir my, ek kry dit hier vir jou en dan kom spit jy gou net om af te eindig hier met bro man. Kyk hier. Waar kan ek YouTube, kan ek 'n beat kies, kan ek 'n song kies? Laat weet vir my. Dat ek vir julle wat moet ek dan? Enige iets met freestyle? As jy freestyle, dan gaan ek 'n beat vir jou kry. Sê vir my wat 'n beat ek vir jou kan kry. Nee, ek dink speel vir my. Wat 'n beat kan ek nou speel man? Enige iets sê net vir my bro. Ons kry hom gou hierso. Kry man, speel 'n beat. Okay, enige beat né? Wat 'n hip-hop beat. Hip-hop beat. Right. Hip-hop beat is speel. Kom. Ja, okay, we gaan net kyk wat ek kan freestyle. Ek weet freestyle. Yes. Kom ons kry gou hier vir jou 'n hip-hop beat en jou songs is uit. Is daar enige jy praat van die music video. Is daar dat jy op social media gaan post waar mense miskien deel kan wees op die deel wees van die music video? Ons gaan dit nog promote. Okay. Facebook. Okay. So ons kan uitkyk daarvoor. Yes. Kom ons kyk. As jy deel wil wees van die music video. Ja. Yes. Ek uit man. Enige een. Kwaai. Ons gaan miskien maandag en ons by die swembad wees. Maar dat is de woord waar daar aangaan. Ja, okay. Verstaan? So, RCJ, live in direct, on Wisdom Solomon, the hot seat. Yo. Right up. Die hond is los. Kijk. Kijk daar. Kijk. Kijk daar. Jij. Ik is maar waarom op ziet, ik zit hier in de mensen weet ik heb praat met die vrienden, ik praat met je pa, ik praat met je ma, praat al die onze allemaal was daar, ik heb freestyle maar nou maar ik dan maar met them, die rappers is easy nog allemaal wil ze maar, ik is lekker bij dat, ik is lekker bij die, maar die mannen moet komen, laat komen om te draaien, ik zeg wacht bra, kun je wacht man, ik is hier van, ik is in de skaf man, net zo waar die van die mannen is kan lach man, ik kan mijn dingen doen, de proef ik aan de dag man, ik zeg wacht man, je wacht man, je kunt voor wacht man. Mana kom hier bij die dag man, ik is in die ogen van die talen in die nacht man. Zo, wacht man, kijk die braden, wacht man. Je kunt voor wacht man. Wacht man, kijk, ik is van die kind, u is een broer, het is potsikos. En die broers zijn boef met die potsikos, daar is die potsikos en nog een potsikos, daar is die mannen met die kos, ja dat is kosmos. Zo ik wil die dingen doen, en ik moet een feest broer, ik zal mannen doen. Ja dat weet wat ik doe, ik is easy, bra, ik is breezy, bra, ik is sneezy, bra, heel toe, ik wil die gillen. Rappers doen het voor mij. Easy X bij die plek. Ik kan freestyle jaren, zei ik zei wacht man. Zo kan voor wacht man. Zij kan maken wat zij wil, jaren praten, wacht man. Ik zei wacht man. Je kunt voor wacht man. Zij verwacht, wat verwacht zij, ik zal lachen man. Jelle, RCJ man. Ik moet zo chorus man. Ketsie manier. Ik zeg wacht man. Je kunt verwacht man. Jelle, RCJ, support die man zijn music is uit. Zijn platforms het beschikbaar gemaakt. Hij is overal. Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Die man is overal. So ons het nie meer verskoning sien om te sê nee, ek is nie op die, ek gebruik die apps, ek gebruik die social media pages nie. Die man is overal. Gaan support die man. En soos ek gesê het, hierdie man se storie wat hy in sy raps in gooi, spreek boekdele, RCJ, lyrically expression, diese eister. Lyk my die man wil nie stop nie, lyk my kry. Maar as hy wil of jy 'n projek speel man wat ek meneer wat op pad is. Gooi fos. Jy wil net bekroet is wel dat weet. Okay, ons het sê so 2 minute oor. 2 minute. Of laat ek vir die boodskap oordra. Gooi my bro. Gooi pastoor, gooi dit. Maar kyk in. Ja, gooi my. Die boodskap is die ding begin so. Begin kom hier. Gooi. So guys, this is song wat ek geskryf het. As nog geen release. So ek gebruik die. Dis my intro. Okay. Staan. RCJ.
So dis man het gedaan wat die man was says nou. Glo man. Haai glo. So my ek het dit toes gemaak en dis so. What? So daarom nou veel. No problem, bro. Yes. Warm Yes. Yo. As a song like the golden. Is dat een performance moest? Het klein verrassing wat ze was gegooid, met die Ja. Soms is het pijn, ik voel een verslaving, kan ik die dan niet explain. Zo wanneer ik ben, verreken mezelf, ik word niet goed als verdwijnt. En diep in mijn hart, ik denk voor mezelf, die Heer God staan samen met mij. Zodat ik mijn kracht op die pad waar die Heer mij leidt. Jesus is mijn Savior, Jesus is mijn King. Jesus Christ, I welcome, yes, I welcome you and me. Take out the demons, take the fear, remove the haters, make me clear. Take the weed and take the beer, cause you the one I want right here. This is how I want my life, because of you I still survive, I'm still alive. Clear my heart and clear my soul, make me clean and make me whole. I just want people to know that you are alive and you alone can make things happen in this world. Jesus is the Savior, Jesus is the King, Jesus is the Savior. Jesus is the King. Jesus is the Savior. Jesus is the King. Jesus is the Savior. Jesus is the Well, I feel the pain. I just wanna disappear, run away from this life where I feel ashamed. I wish I can tell, but I can't explain. So what is the purpose to live this life? The life I'm struggling to survive. And there is no reason to sit and cry, cause I know that one day I'm gonna die. So me as a person, I just gotta give it my all and make it work out now. I'm working it out now. Now is the time to shine. The struggle will come, but just keep in your mind. The Lord, He will save you and stay by your side. This is the reason why you're still alive. So pick yourself up, man, pick yourself up. Everything is right for yourself. So you gotta fight for the things that matters in life. So go to the mirror and just take a look. Take control, sit in your feet, say to yourself, genoeg is genoeg. You gave you the rope, so you gotta pulling your life together. Sure. Yeah. Jesus is the King. Yes. That's it. Yo my bro, So- RC. That's my- Bro, wanneer drop hij dan? Die is gevaarlijk. Wanneer drop hij dan? Hij dan drop ik. Van in die my man Yes, move. dan my. Okay. Hij drop ik samen met my ander tricks. Julle daar hoor julle. Ons sien uit van vele na dit. Van daai en my bro weer eens baie dankie. Jy's 'n eister. Jy hier dit in jongen, maak gebruik dan. Jy twyfel vir nooit nie. Vir nooit in jouself nie. En ek glo aan jou kinders twyfel nooit op hulle self nie. Yes. Almal is flippend trots oor jou. En my bro, just ek glo dat die Vader vir jou net na hoogtes toe gaan vat. Ek glo dat hy vir jou nog platforms gaan in laat kom waar jy vir jou lekker kan express en waar jy jouself kan wees, waar jy nie gebond is so nie. Yeshua, kry jou reg, ruk jou reg en lig jou op my bro. Yeshua. RCJ signing out. Diese eister gaan support die man. Dankie julle. Wisdom of Solomon, dankie. Ons sien julle weer. Next time. Nice, nog in my bro. Baie dankie weer is my bro man.